What up peeps? Influenza, de sneakerleaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En jullie weten het al, ik moet het zeggen. The Golden State Warriors are the NBA World Champions. Nadat ze 2-1 achter stonden tegen de Boston Celtics, hebben ze het toch wel voor elkaar gekregen om dus de finale te winnen in 6 wedstrijden. Ik had het al gezegd, misschien een weekje geleden of een anderhalve weekje geleden, dat Golden State was gonna win this one in 6 or 7 games. Ik dacht echt wel dat het misschien toch wel naar de 7th game zou gaan. Maar nee hoor, the championship pedigree of the Golden State Warriors, and particularly Steph Curry, Klay Thompson en Draymond Green, heeft gewoon alles overtroffen. De Boston Celtics konden er gewoon weinig aan doen. Jason Tatum en Jaylen Brown konden gewoon weinig doen. Uiteindelijk, even though they had a 2-1 lead in these playoffs and in these finals. Dus Steph made it look effortless. Dus dat, Golden State Warriors, World Champions. Maar let's get right into the sneakers. Want we gaan nu in week 24, week 24, week 24. Dus let's get into this weekly wind-up right about now. Dus, laat me het even anders zeggen. Let's gizzy, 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 gizzy. De Jordan 6 Midnight Navy moet deze week uitkomen. De Jordan 6 Midnight Navy, de laatste keer dat hij uit was gekomen, of de eerste keer dat hij uit was gekomen, was in het jaar 2000. After that heeft Nike gewoon die colorway van deze Jordan 6 in de vault gezet, 22 jaar lang. Om het nu weer in 2022 uit te brengen. Als het goed is moest deze Jordan 6 al ergens in eind 2021 uitkomen. Maar door alles wat allemaal is gebeurd in het jaar 2021 is het allemaal vertraagd. Waardoor we nu deze week wel officieel die sneaker gaan zien en de kans gaan krijgen om het aan te schaffen. Als we dat moeten gaan vergelijken met die Yeezy die bijna elk jaar gewoon restocks doet van dope colorways en ook nog mindere colorways en dat soort dingen. Nike snapte toch wel ietsjes beter om just to make people wait. Maar de Midnight Navy was not really a sneaker dat ik dacht van, it wasn't even on my radar back then. En als ik nu daarnaar kijk, denk ik van, nou, the Midnight Navy is actually not bad. En om terug te gaan, in het jaar 2000, when the Midnight Navy Jordan 6 came out, de materialen op die Midnight Navy Jordan 6 waren echt wel premium. But that was back in the day when people, of tenminste when Nike, took a little bit more pride in making their sneakers. En vooral in dat soort lineage of sneakers, materialen waren op een ander niveau vergeleken met veel van de Nike sneakers dat we tegenwoordig krijgen. En de vraag is nu in 2022, are they gonna do the exact same quality and the exact same silhouette forming van de Jordan 6 Midnight Navy van 2000? In de omschrijving van de sneaker app staat het wel dat het gewoon weer premium materialen is, dat het uit de doos is gekomen of uit de vault is gekomen na 22 jaar. Dus ik neem aan, they're gonna try to even up on the material quality vergeleken met het jaar 2000. Maar of het hun gaat lukken of dat ze dit gewoon massively produced gaat worden, waardoor ze zeggen, ja, het is allemaal leuk die premium materialen, but we need to cut back on our costs in order to push de aantallen dat we willen pushen van deze Jordan 6. Dus het is best wel een clean sneaker en het is ook een sneaker dat ik zeg, nou,
The sneaker does not look bad at all. De enige gripe dat ik heb met deze Jordan 6 Midnight Navy, it's the fact that it's an all white upper. Because I have a size 13 and a white sneaker in a size 13 looks pretty big. Maar de sneaker looks gewoon clean, vooral voor de zomer met dus die Midnight Navy accenten op de midsole, op de tong en de achterkant van de sneaker en de jumpmans en zo. Clean sneaker, and if the materials are there, oh jawel hoor, oh jawel hoor. But let me know in the comment sections. Hebben jullie wel eens de Jordan 6 Midnight Navy van het jaar 2000 wel in hand gehad? Of hebben jullie het überhaupt? Weten jullie wat de materialen daarvan zijn? Om dan te vergelijken met wat eventueel nu deze week uit moet komen met de Jordan 6 Navy, de 2022 version. After 22 years in the vault, they're bringing it out like it's a big gun gewoon. Van de Jordan 6 Midnight Navy gaan we verder met de Jordan 4 Blank Canvas of Jordan 4 Sale Women's Exclusive die ook deze week uit moet komen. En met deze Jordan krijg je toch wel het gevoel alsof het een Jordan 4 Levi's is, dus dan de witte versie. Maar deze Jordan 4 is een all-upper van canvas gemaakt. Voor de rest is het een plaine sneaker met de bedoeling dat je deze sneaker kan customizen. Waardoor als je een beetje bleached of tie-dye op deze sneaker zet, heb je gewoon bijna een Jordan 4 Zen Master. En je bent ook nog een beetje van het customizen en zo. Zou ik wel benieuwd zijn van what you guys can make of the sneaker if you were to customize the sneaker. Ik moet ook eerlijk zeggen, if you see the sneaker in itself met de canvas materiaal en de kleur, hè, dus bijna een off-white kleur van canvas wat je dus op deze Jordan 4 hebt. If you leave it blank is ook nog een dope colorway, vooral voor de zomer. Ik durf te wedden, there's enough creative people om op deze blank canvas to put like some artistic artwork or something apart op de sneaker what maybe people haven't seen, of iets dat je al lang al in je hoofd had om op een Jordan 4 te zetten en je vindt het jammer dat het nooit op een Jordan 4 is gekomen door Nike. Now you can do it yourself. Je kan best wel veel richtingen op als je even goed kijkt bij deze Jordan 4 Sale, oftewel Jordan 4 Blank Canvas. Wat ik wel een beetje een gripe vind van de canvas is dat de canvas is wat moeilijker schoon te maken als je een vlekje op canvas krijgt. It usually sucks all that liquid or dirt, sucks it into the canvas, waardoor het wat trickier wordt om schoon te maken, net als wat je hebt bij een gewoon normale tumble leather of smooth leather, dat soort dingen. Dat is wat makkelijker schoon te maken. Ik moet wel eerlijk zeggen, zware en nubuck kan ook wel wat moeilijker zijn, waardoor je wat voorzichtiger moet zijn. Even though het materiaal canvas is best sturdy, moet ik ook nog eerlijk zeggen, but the cleaning element ervan kan wel een beetje moeilijk zijn. Stel je voor dat er een size 13 was en ik heb hem aangeschaft. I don't think that I would customize it. I'd keep it like that. Want de kleur van de off-white, if you see it from a distance, dan zou je bijna kunnen zeggen, hey, maybe it is the Levi's Jordan 4. Of maybe it is the off-white women's Jordan 4. Maybe. En dan kom je dichterbij en dan denk je van, oké, het is geen Jordan 4 off-white, het is geen Jordan 4 Levi's, but it's still a decent sneaker. Want je bent helemaal naar die sneaker toe gegaan om te dubbelchecken. En then you realize van, hey, this sneaker is not bad. It is not bad. And if it's customized, then you'll be turning heads helemaal. Because ja, dan hebben we geen sneaker gezien met de specific customization dat jij of iemand erop heeft gezet om te zeggen van,
we recognize this Jordan 4. Dus dat heeft ook nog een interessante element to see what people can come up with to put on this sneaker. But all in all is het wel een dope sneaker. I mean, ik durf te wedden dat mijn vrouwtje die gaat zeggen, hé, luister dan. Deze Jordan 4 canvas of deze Jordan 4 blank canvas is wel wat. Die kleur is wel dope. Het is een canvas materiaal. I can do something with it. En als je aan de onderkant van dus de sneaker gaat kijken, bij de outsole, dan zie je dat er verschillende kleuren van splashes, of wat ik denk dat dan eigenlijk paint moet resemblen, aan de onderkant van de sneaker, which gives you the go-ahead van luister nou, dit is gewoon blank canvas, even though it's not on the sneaker app as a blank canvas, so you can do something with it. En last but certainly not least komen we op de SB Dunk Fruit Pack. Of tenminste de tweede helft van de SB Dunk Fruit Pack die ook deze week moet uitkomen. We hebben al de Green Apple of de Sour Apple gehad. We hebben ook al de SB Dunk Low Cherry gehad. En nu komen de andere twee. De SB Dunk Low Blue Raspberry en de SB Dunk High Pineapple. De SB Dunk Pineapple, moet ik wel eerlijk zeggen, vind ik wel wat minder vergeleken met de SB Dunk Low Blue Raspberry. Het heeft een canvas materiaal op dus de toebox en de zijdepanelen en ook nog een beetje bij de heel counter. En dan natuurlijk de overlays zijn gewoon van Zweden. En dan heb je ook nog die pineapple graphic aan de achterkant van de tong, net als wat al die andere modellen ook hebben. Bij de Blue Raspberry heb je de overlays ook nog in het Zweden, maar de zijdepanelen, deel van de heel counter en de toebox, dat zijn gewoon tumbled leather, just like the cherry that I showed you guys last week. Of was het 2 weken geleden dat ik jullie heb laten zien. I got the cherries, I got the cherry. En van die twee sneakers, die pineapple is leuk, maar ik vind echt de Blue Raspberry vind ik echt wel de doopste. En omdat ik dus de Green Apple niet binnen heb gehaald, is het echt een missie voor mij om deze Blue Raspberry binnen te halen. Ik denk niet dat ik voor de Pineapple ga. Maar ik zou het wel willen weten in de comment sections wat jullie vinden van dus deze hele fruit pack. What is your favorite sneaker? Is it the high, the pineapple, or is it one of the 3 SB Dunk Lows? And if it's one of the 3 SB Dunk Lows, what is the best colorway from the SB Dunk Low? Maar dus dat pieps, dat was de Weekly Windup van week 24. Laten we nu maar gelijk gaan naar de recap van week 23, week 23, week 23. Let's get right into this one right here. De Jordan 4 Zen Master was verleden week uitgekomen. En volgens mij op de sneaker app was het de Jordan 4 Amnesty Wave of zo. Maar forget that name, het is gewoon de Jordan 4 Zen Master.
Interessante sneaker, alleen doordat het een helemaal canvas was, dacht ik van ik mis toch wel een beetje van dat leer. I'm not saying dat die canvas materiaal gewoon niet goed was of zo, alleen I don't know man, een touch of de zware of de tumbled leather op een sneaker, vooral op een Jordan 4, dat mis ik wel when they do like something like this with canvas of met een hele andere materiaal en zo. Denk ik van, keep it toch wel een klein beetje OG. Ik snap die colorways en dat soort dingen, maar keep it a little OG. And there was no Nike Air on the back booty for a Phil Jackson sneaker. Ik snap het, Phil Jackson, even though he did play in the NBA, maar niet op Jordan 4's en zo. Maar because he was the coach of the Chicago Bulls and won 6 titles, you would think dat ondanks dat they didn't give leather on this sneaker, ze toch wel de Nike Air op de back booty hadden gegund, maar helaas pindasaus toch weer niet. Dus ik moet wel eerlijk zeggen, ik was niet voor deze gegaan uiteindelijk. Even though ik zat wel zwaar in de twijfel, want het is nog steeds een Jordan 4. Dus I was on the fence a little bit, maar uiteindelijk I did not pull the trigger on these Jordan 4 Zen Masters. Retail voor deze sneaker was €220. En als we gaan kijken naar de resell voor deze sneaker in een size 13 gang, zit je op ongeveer tussen de €230 en de €270. So you're not even gonna make a little lunch money. Misschien 10, €20 lunch money if you sell it on the resale sites. If you were to sell it locally, dan zou je ietsjes meer geld kunnen verdienen als je het misschien voor €275 of voor €300 kan verkopen lokaal. Then you can still make like, what is it, like €80, €70 als je niet voor de metro moet betalen of eventueel gas in de auto en zo. Then you can still make a little bit of lunch money. En het feit van de rumor dat die in Amerika eigenlijk niet uit was gekomen, zou je denken dat de resale toch wel ietsjes hoger is, because there are certain people that couldn't get the sneaker. Maar op het moment, it's not manifesting in the resale price. Maar wat ik wel weet van veel Jordan 4's, en if you're not too sure van wat ik nu ga zeggen, check op de resale sites. Jordan 4's over het algemeen, die zijn wel, meestal gaan ze heel snel richting de $350 en de €400. En heel snel, I mean like 5, 6, 7 months later, after the release, zijn ze wel rond de €400. En if it's een aparte collab of dat soort dingen, dan zijn ze meestal hoger. Maar even like the common colorways of the Jordan 4, die gaan heel snel, again, richting de 6, 7 maanden, zitten ze toch wel op de €350, €400. So het zou mij niet verbazen dat this shoe at the end of the year ook wel richting de €400 gaat. Because it's still a Jordan 4, Zen Master, Phil Jackson en zo. Oké, het is canvas en het is een bleach colorway op de sneaker. Not everybody is jumping for a beach colorway en voor een canvas upper op een Jordan 4. Maar nog steeds, als die oplagen toch niet al te hoog zijn, it'll hit €400 easy. Van de Jordan 4 Zen Master gaan we verder met de Jordan 1 Visionaire of de Jordan 1 Volt, die ook verleden week uit was gekomen. En dat was dus die Jordan 1 met de cracked leather paint aan de bovenkant, aan de upper van de sneaker. Dus het is toch wel ietsjes anders qua color blocking dan wat we vaker hebben meegemaakt met een Jordan 1. Dus more van de classic old school look van deze Jordan 1 Visionaire. Waardoor je zou willen denken that they are trying to emulate the Jordans from back in the day before dus de black overlays op de Jordan 1's opkwamen. Not bad, alleen ik vond ook nog dat de Volt echt een schreeuwerige kleur was. Waardoor ik zeg niet dat ik niet van de schreeuwerige kleuren ben op Jordans, maar bij deze dacht ik van I don't know if I can do anything with the sneaker personally, waardoor ik dacht van het is wel een leuk idee, maar ik heb voor de rest niks met deze Jordan 1, omdat het ook niet echt een verhaal heeft. Het is gewoon een Jordan 1 in een Volt colorway en de cracked leather is wel een interessante touch. I did try for it, maar maatje 47,5 was
one of the first sizes die weg was. Maar alles onder de 43, it took a while to sell out. En ik weet niet, als je nu op de sneaker app gaat kijken, dat er misschien nog een losse maat aan het slingeren is. Dus dat het nog niet volledig uitverkocht is. Maar most sizes are already gone. En als we gaan kijken naar de resell van deze sneaker in a size 13 gang, zit je tussen de €180 en de €215 ongeveer. Dus again, just like the Zen Master Force, op het moment, you're not gonna make any money on it. Zelfs als je het lokaal zou verkopen, zou je het misschien voor $220 of $225 kunnen verkopen. Maar dan, what do you make after you take your gas money off? Of dat je met de metro ergens naartoe moest gaan. Or hopefully the buyer heeft de shipping voor je betaald, waardoor je dan eventueel een kleine €40, €45 kan maken op deze sneaker. Maar dus dat, peeps en peepettes. Dat was de Weekly Windup van week 24, 24. En natuurlijk de recapje van week 23, 23. Michael Jordan. Jullie snappen het al. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen. En volgens mij, YouTube doet ook niet zo moeilijk met de algoritme van de subscription button en dat soort gekkigheid. Maar deze notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again, let's keep this culture going. Jullie weten zelf. Oh, handjes.